Dit is onze laatste tocht, het laatste stuk naar 18 hier met deze boot. Wij brengen hem voort naar Oost-Mahorten, of naar Ezelstad eigenlijk. Dus daar krijg je nog een plak en een eigenaar. Heel dubbel. Ja. Aan de ene kant krijg je natuurlijk mooi wat rust. En aan de andere kant denk ik, oh ja, dan komen die mensen aan boord en zeggen, goh, wat een mooi boord. Ja, dan denk ik, oh ja, het is toch wel weer helemaal, oh ja. Wat thuis komen, de wal is leeg. Ja. Nou, we hebben nog wel een cruiser, dus die lees ik de morgen zo gauw mogelijk weer dan. Dan is hij weer wat groot. Hij was werkloos, meer dan 20 jaar lang. En dat wie toen ik al te oud. En toen zeiden we, ja, als we nou wat willen, dan moeten we nou zelf beginnen. En dan kom je in contact met een makelaar en die zei van waarom bouw je hem zelf niet? Of we zelf maar heel zo doen. En mijn vrienden, en familie en buren. Ja. Het beste hoe ik het kan verklaren hoe vrienden is, je moet je voorstellen, hij met een pleet en dan verkeek je de pleet. Dat gevoel. Dit jet zou bij u, dit zou bij u. En jet zou bij u houden men. Ja. Ik heb je net ons voorstellen. Nee, maar jet echt bij uw leven. Niet de ambitie om het over te nemen? Nee. Nee, Nee. waarom niet? Heel resoluut, nee. Nou, ik heb er wel zo nooit gedacht. Ja, dat wel. Ja, ik heb er wel nooit gedacht, ja. Maar ja, ik weet het. Als ze uit Lauwerdwaai voeren en dan wisten we altijd, dan komen we hier onder de motor. En dan gingen we wel als vriend dus en dan stonden we in één keer zo van, Ze komen erop. Ja, ze komen erop. We hebben nog een jelle hoeren. En iedereen die zei, ja, dat beste idioot, we jaren helemaal niks. Maar precies een jelle hoeren letter, daar kwamen ze gewoon van hoe ze del. Wij werden erop getraind. Ja. Je bent de kapitein. Is de rolverdeling tussen ik zo? Op het schip wel, maar thuis niet. Nee, maar wij hebben hier aan boord ook een eigen plakje. Hiervoor is mijn plak en daarachter is haar plak. En dat biedt goed. Ja, best. Nou ja, zijn we zijn 18 jaar uit houden. We gingen natuurlijk maar eens, ik wel eens voordat we voortgingen, wel eens wat gemurmel en heusel dit en en dan stap je aan boord en dan komen de meesten aan boord en dat is klaar. Hij heeft je nooit steen leren. Nee, nee, dat maakt er al was. Ik ben er nooit zo snel door ons sluis gekomen. Nou, wij komen op een leeftijd, dan wordt het al wat zwitter. En ik word in januari 65. En wij zeiden wij willen wat leuke dingen van together. Hoe is dit nou, Sa? Maar zien beiden op de achterdeur. Dat komt net zo vaak voor, hè? Nee, eigenlijk nooit. Ja, het is stilheid. Ben ik in de deur uit en die mag ik inleiden. En dit wie in van u bij een haast, zeg maar. Dus die mag ik losletten. Je hebt nou naar je oppas voelen en ik hoop dat er goed op past. Dames en heren, wij naderen hier de aanlegplaats. De nieuwe aanlegplaats voor de Middelzee. Ik wens iedereen een goede thuisreis toe. En wie weet, misschien tot een volgende keer. Dank u wel.